Welkom bij een nieuwe F1 2021 tips video. In deze video geef ik tips voor beginnende en nieuwe spelers van de Formule 1 game. Want als je het spel opstart kan het allemaal een beetje overweldigend zijn en daarom bespreken we in deze video het volgende. Hoe begin je op F1 2021? Hoe word je sneller? Waarom blokkeer je banden tijdens het remmen? Hoe komt het dat ik spin? En tot slot, wat zijn goede camera settings? Laten we beginnen. Wanneer je het spel opstart, krijg je meteen de keuze op welke racestijl jij wil gaan spelen. Je krijgt dan de opties Casual, Standard en Expert. Kies je bij de racestijl wat het meest bij jouw niveau past. Is dit de eerste keer dat je een racespel aanraakt, dan zou ik kiezen voor Casual. Met Casual past het spel het niveau aan op jouw racestijl. Zo geeft het spel je iets meer handvatten door middel van assist, denk je bij een hogere traction control. Maar ook als je naast de baan komt, dan heeft het gras meer grip. En je hebt een auto reset to track option voor wanneer je een langere tijd naast de baan rijdt. Bij Standard is de game iets lastiger en dit is perfect voor als je meer ervaring hebt in F1 2021. Hiermee krijg je iets meer controle over de auto en is de uitdaging wat groter. Heb je de vorige F1 games helemaal kapot gespeeld en ben je een baas in race games, dan is de Expert-stijl iets voor jou. Hierbij geeft de game je volledige controle over hoe je F1 2021 wil spelen, maar ga je vooral nu niet druk maken op welk niveau je moet spelen, want je kan dit altijd nog aanpassen via het hoofdmenu. Bij de PlayStation druk je op L3 en kan je weer een keuze gaan maken. Ook is het helemaal niet erg om op casual te spelen. Voel geen druk om op een hoger niveau te gaan gamen. Het blijft een spel en het is allemaal voor de fun. Nu we de game hebben opgestart en de eerste rondes hebben gereden, gaan we proberen om sneller te worden. Wat hiervoor belangrijk is om de banen te leren kennen. Dus dat je weet welke bocht eraan komt en op welke punten je moet gaan remmen. Gelukkig hoef je dit niet allemaal meteen uit je hoofd te leren, want de game heeft de optie om racelijnen aan te zetten. Wanneer je dit aanzet kun je de lijn volgen zodat je weet hoe het circuit gaat. En wat ook erg handig is dat de racelijn aangeeft wanneer het tijd is om te remmen. Zo weet je altijd welke kant je op moet gaan en op welke punten je moet gaan remmen. Let tijdens het rijden nog wel steeds op referentiepunten. Dit zijn punten die je kunnen helpen herkennen wanneer je moet remmen of insturen, zoals remborden naast de baan. Ik zou wel proberen om de racelijn nadat je de banen goed kent proberen uit te zetten. Want als je het uitzet, dan wordt de game nog net iets leuker. Als je de racelijn aan hebt staan, dan ga je toch echt focussen op deze lijn en mis je daarom meer wat er om je heen gebeurt. En het is ook sneller, want de game geeft niet altijd de snelste lijn aan, zoals bij bocht 3 op Barcelona. Maar mocht het niet lukken zonder racelijn, no worries, dan laat je de racelijn nog aanstaan totdat het wel lukt. Helpen deze tips jou? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer voor meer F1 2021 tips. We gaan nu door naar tip nummer 3, waarom blokkeren je banden tijdens het remmen? Wanneer je de banen leert kennen, ga je steeds meer proberen om op jouw limiet te rijden en weer een paar tienden van je tijd af te sprokkelen. Dit kan je doen door eerder op je gas te gaan, maar ook door steeds later proberen te remmen en zo meer snelheid door de bochten mee te nemen. Maar op een gegeven moment kan je op het punt komen dat je banden blokkeren tijdens het remmen. Dit kan ervoor zorgen dat je auto uit balans raakt en je hierdoor juist weer trager wordt of zelfs spint. Als dit gebeurt, is het belangrijk om op de juiste manier te leren remmen en dat doe je door middel van trailbraking. Hoe werkt dit precies? Trailbraking is een manier van remmen dat wanneer je begint met remmen je direct voor 100% remt. Wanneer de auto afremt en je gaat insturen voor de bocht, dan verlaag je de druk op de remmen steeds meer naar 90, 80, 70% en zo verder. Het verlagen van de druk op je remmen blijf je doen tot je aan het midden van de bocht zit. En dit betekent dat je zelfs soms nog een beetje remt tot aan het midden van de bocht terwijl je al vol aan het sturen bent. En dit is ook waarom trailbraking zo enorm belangrijk is, want op deze manier kan je de auto blijven afremmen tot aan het midden van de bocht. Blijf je vol op je rem drukken en 100% remmen, dan komt de auto wel iets sneller tot stilstand, maar is de kans dus zeer groot dat de auto instabiel wordt en je spint. Je kan dit ook allemaal doen door de assist ABS aan te zetten. Dit is een tool wat ervoor zorgt dat je eigenlijk altijd automatisch al trailbrakt, maar wil je zonder assist leren rijden, dan is trailbraking een van de belangrijkste rijtechnieken om te leren. Spinnen is iets wat vaak gaat gebeuren in je racecarrière. Of je nu een beginner bent of een expert, het overkomt iedereen. Zelfs in de Formule 1 zie je het nog regelmatig gebeuren dat iemand spint. Maar hoe kan dit nu eigenlijk? In F1 2021 zijn dit de 3 meest voorkomende manieren om te spinnen. De eerste is wat we net hebben besproken, te lang en te hard remmen. De tweede is te veel curbs pakken. En elke baan heeft verschillende curbstones. Het is aan jou de taak om erachter te komen over welke curbs je wel heen kan rijden en welke je absoluut moet voorkomen. Zo kan je in bocht 6 en 7 op Bahrein beter ontwijken dan eroverheen te rijden, want de kans is zeer groot dat je gaat spinnen.
terwijl je weer op Engeland en Spanje meerdere curbs hebt waar je wel weer overheen kan rijden. En dit draait allemaal weer op punt 2 wat we hebben besproken, de banen leren kennen. Na een paar keer oefenen weet je namelijk welke curbs je wel en niet kan pakken in F1 2021. En de derde optie is te vroeg en te veel op je gas gaan. Een F1 auto is een extreem krachtige auto en daarom is het belangrijk om zo snel mogelijk, maar toch rustig en smooth op je gas te gaan. Je kan hiervoor de assist traction control aanzetten. En traction control is een assist dat voorkomt dat de achterwielen te veel doordraaien en zo de auto niet slipt wanneer je te veel gas geeft. Het is verboden in de echte Formule 1, maar het kan nuttig zijn om dit in F1 2021 als assist aan te hebben staan als je moeite hebt om de auto onder controle te houden. Maar wil je rijden zonder traction control omdat je volledige controle over de auto wil hebben? Of misschien wel belangrijker, het is een stuk sneller om zonder traction control te rijden. Op sommige banen kan dit namelijk 0,2 tot 0,3 seconden per ronde schelen. En heb je een baan van 25 rondjes, dan win je alleen al 7,5 seconden over een hele race door traction control uit te zetten. En de truc is om geleidelijk meer gas te geven in plaats van het gaspedaal in één keer helemaal in te drukken. Geef langzaam steeds meer gas tot je de grens van de grip voelt. Als je dan merkt dat de auto begint te glijden, dan kun je de druk op het gaspedaal verminderen om zo weer genoeg grip te krijgen. Wat ook belangrijk is om te weten, is dat je je stuur zo recht mogelijk probeert te houden met op het gas gaan. Des te schever je stuur staat, des te meer kans je hebt om te spinnen. Dus wanneer je volledig op het gas wil gaan, probeer dan altijd je stuur zo recht mogelijk te houden. En dan de laatste tip die ik je kan geven in deze video is om goede camera settings te hebben. Met een goede camera setting heb je meer overzicht over je auto, de baan en waar je tegenstanders rijden. Check de video die nu links op je scherm verschijnt met meer informatie over mijn camera settings en dan wens ik je nu heel veel succes met F1 2021.